Hallo mensen. Hallo. Nederlandstalige mensen. Hallo. Ah. Dus. Sorry. Ik heb weer snor. Ja, hallo. Dus wij zijn een collab aan het starten, genaamd Colorful Collabers. Ja, en wij willen dat jullie auditie doen. Julia, dus kom uit de stoel. En leg dat pak dat shit. Doe dat. Ja, en geef hem aan mij. Oké, maar ja, wij willen wel zeggen dat je geen goede bewerkingsprogramma's moet hebben voor je filmpjes te kunnen maken. Nee, want ja, als je maar een beetje verstaanbaar bent en zo, dan is het goed. Als je maar iets hebt. Ja. Dus ook als je moving heeft of zo, dan maakt het niet. Maar je moet ook wel heel goed zijn. En heel gek en heel grappig. Ja. Dus we zijn al een paar dagen bezet. Ja, wel. Zondag was Joël, Nerd. En zaterdag Sungirly. En woensdag ik een loodvideo. Ja. Wat moeten we nog zeggen? En ja, de deadline is 1 mei. Ja, 1 mei. Dus ja, sorry dat het wat vroeg is, maar we hebben er heel veel zin in om het te doen. En we kunnen niet meer wachten. Dus 1 mei. Ik weet dat is misschien nog wat vroeg voor jullie, maar als je een filmpje ziet, doe gelijk auditie als je maandag, dinsdag of donderdag of vrijdag wilt zijn. Alsjeblieft. En als jullie er niet bij zitten, dan kunnen jullie altijd nog vervangend zijn. Ja. Maar alsjeblieft. Doe auditie. Ik weet dat jullie van ons waarschijnlijk of schraal of weet ik veel. Maar als je het een beeld vindt, dan moet je ook niet inschrijven. Nee. Of laat ook geen stomme reactie achter. Nee, anders heb je geen leven zoals zij. Inderdaad. Nou, wij zijn al no-lifers. Dat vindt niemand toe. Nee. Okay. Wij spreken ook Pools. Nee, ik spreek geen Pools. We spreken wel Engels, maar het is een beetje gebroken. Ja. Dus we moeten al wat Nederlands kunnen spreken. Ja, het is wel Nederlands taal. Ja. Nee. En als je dat is Turkisch. En als je geen Nederlands kunt, dan heb je een probleem. Ja, dan moet je snel gaan leren via een cursus of zo. Als je in deze collab wilt zitten. Ja, het zijn cool. Ja. Vloggers. Oké, alsjeblieft doe auditie. Ja, doe auditie niet. Anders gaat het zelfs heel schattig kijken. Schattig. Kijk, schattig, dat kan je nog niet verstaan. Oké, doe auditie. Ja, doe auditie. Dag mijn kaas! Dat is